Welkom bij een nieuwe vlog op Hot TV. Vandaag in dit vlogje wil ik het hebben over de zonde van het gouden kalf. Ik merk bij bezoekers bij O. Abraham dat veel mensen toch een beetje worstelen met hoe kan het toch dat het Joodse volk gered werd door God uit die verschrikkelijke slavernij in Egypte onder leiding van Moshe en Aaron. En dan op een gegeven moment toch komt tot die zonde van het gouden kalf, juist wel ze wisten dat Moshe de berg op gegaan was om met God te spreken en de Torah te ontvangen. En eigenlijk is het antwoord heel eenvoudig. Wij mensen zijn gewoontedieren. En als je dus bepaalde gewoonten hebt opgedaan vanwege je omgeving, dan is dat heel moeilijk om die kwijt te raken. Zelfs door het aanschouwen van wonderen. En als je kijkt naar het tijdperk waarin het Joodse volk toen leefde, als je kijkt naar de regio, het tijdperk, was dat gewoon een tijdperk van pure afgoderij. Elke stam, elk volk had zijn eigen afgodische cultus. En zeker Egypte was dus ook een superrijk gebaseerd op afgoderij. Met de farao in het middenpunt als een soort zonnekoning. Dus de Israëlieten waren gewend. Hij hadden niets anders om zich heen gezien dan afgoderij. Dus moet je maar voorstellen dat je in een tijdperk woont waarin er nog nooit iets anders is geweest dan afgoderij. En je dan alleen maar te horen krijgt, je moet er nu mee stoppen. Nou, dat is natuurlijk ontzettend lastig om dat in één keer dan achterwege te laten. De vraag is er dus ook, dus ik denk dat het heel belangrijk moet beseffen waar de Israëlieten op dat moment vandaan komen. En nog belangrijker ook om te beseffen wat ook de reactie van God was op die zonde van het gouden kalf. God was namelijk in eerste instantie wel boos, maar heeft het Joodse volk wel vergeven. En daarom kreeg ook het Joodse volk opnieuw de kans om de steen aan tafel te ontvangen. Ditmaal moesten ze zelf ook bij indragen, moest je zelf de steen aan tafel uithouden. Ik vind het heel belangrijk om even naar de woorden te kijken van Hosea. Want die zegt ook, uit Egypte heb ik mijn zoon weggeroepen. Zacht leidde ik hen bij de teugels, aan koorden van liefde trok ik hen mee. God is ook een vader, niet alleen van het Joodse volk, maar van heel de mensheid. En die is liefdevol. Die wil vergeven, die wil opvoeden. En zoals we altijd weten, ook met kinderen. Ook kinderen maken een misstapje en dan brand je ze niet af. Dan ben je niet gelijk boos en kwaad op ze en dan vergeef je ze niet meer. Dan zeg je, jammer, dat ging niet helemaal goed. Probeer nu nog een keer. En dat is precies de reactie die we zien in de Torah, in de Hebreeuwse Bijbel. Dat is precies ook, zijn die koorden van liefde die dus, waar Hosea het over heeft. God wilde vergeven, heeft vergeven en gaf Joodse volk nogmaals de kans om de steen aan tafel te ontvangen. En als we ook verder doorlezen in de Chumash, zien we ook dat de Israëlieten die misstap niet meer gedaan hebben. En dankzij het Mishkan langzaam die nare gewoonte uit Egypte leerden afzweren. Teshuvah, het doen van inkeer, het krijgen van vergiffenis is voor niet alleen voor het Joodse volk toen weggelegd of nu weggelegd, maar voor iedereen en altijd. Shalom.